Ik ben pas 55 geworden. Ik sta er meer en meer bij stil dat mijn lichaam verandert. Rimpels en kwaaltjes. Gisteren ben ik naar de dokter geweest. Ik kan me soms onnodig zorgen maken over kleine dingen en dan wil ik gerustgesteld worden. En zoals altijd heeft de dokter mij gezegd dat ik prima in orde ben. Zij heeft me wel aangeraden een screeningsmammografie te laten doen. Dat is nodig om borstkanker op te sporen voor het te laat is. En ik wil zeker zijn, want ook al controleer ik mijn lichaam zo goed mogelijk, je kan het niet altijd zien of voelen. Dus ik heb onmiddellijk toegezegd. Als je tussen je 50ste en je 69ste elke 2 jaar een mammografie laat doen, kan je er met de nodige waakzaamheid toch wat geruster in zijn. Voor het onderzoek heb ik een jeans aangetrokken. Zo hoef ik me niet helemaal uit te kleden en voel ik me meer op mijn gemak. Ik mocht wel geen deo opdoen. Nochtans, na mijn fietstocht kon ik dat wel gebruiken, want deo zou het resultaat kunnen beïnvloeden. Al bij al viel het allemaal best mee. Je borsten worden gewoon heel even tussen 2 platen gezet om er een soort foto van te maken. Het resultaat krijg je wel niet dadelijk mee, maar dat is normaal, want de foto's worden door 2 afzonderlijke radiologen bekeken, voor nog meer zekerheid. Niks aan de hand, gewoon een onderzoek zoals een ander. En als je weet dat je er jezelf en zij die je lief zijn mee kan behoeden voor het ergste, dan doe je dat toch? Ben je tussen de 50 en de 69? Laat naar je borsten kijken.